Goedemiddag, Boos, de reizen met Joyce. Het is een logische reactie. Parijs is leuk, maar nu even niet. Het zijn woorden die ook de tour-operators de laatste dagen vaak krijgen te horen. Nou, het begon met verontruste telefoontjes en e-mails. Hè. Wat is er allemaal aan de hand? Ze voelt zich niet op zijn gemak om naar bepaalde bestemmingen te gaan. En nou ja, dat werd wat meer. Toen hebben we ook besloten om de eerste reizen, met name in november, begin december, om die in ieder geval te annuleren en dan even afwachten hoe het verder gaat. Je hoeft ook niet te ver vooruit te kijken naar de ontwikkelingen, maar op korte termijn hebben wij besloten in ieder geval om bepaalde zaken niet door te laten gaan. Er hebben mensen gebeld met vragen of het wel doorgaat. Nou, omdat we daar meerdere vragen over hebben gekregen, hebben we die datum van 5 december dan zelf besloten te annuleren. Voorlopig dus geen dagtochtje Parijs, want een half lege bus is natuurlijk ook geen optie. En over een paar weken, als de storm wellicht iets is gaan liggen. Nou, een aantal mensen hebben gebeld en gevraagd of we wel gaan. En dan hebben we gezegd dat we de keuze bij de gasten laten voor de meeste data's, behalve 5 december die we dan geannuleerd hebben. Maar de andere data's die gaan vooralsnog gewoon door. En, mits er iets andere ontwikkelingen zijn of andere adviezen, maar vooralsnog gaan die gewoon door. Maar december laten we voorlopig wel doorgaan. Disneyland wou ik nog aanvullen, hebben we in december ook staan. Die gaat vooralsnog gewoon door, even afwachtend op de ontwikkelingen. Klanten krijgen hun geld terug, ook als ze geen annuleringsverzekering hebben afgesloten.